Yo mensen van YouTubers en welkom weer bij deze nieuwe video. En vandaag gaan we nog eens een geschiedenisvideo maken. De laatste geschiedenisvideo was plotseling te pannen. En ja, de views op die video die waren echt fantastisch. Dus dan maak ik deze keer een geschiedenisvideo over het zusterpark van Plopsaland, Plopsaco. Het kleine pretpark in Dardenne. Niet het park met de langste geschiedenis, maar er gaan toch dingen in voorkomen waarvan je denkt van, dat wist ik toch niet dat dat ooit in Plopsaco heeft gestaan. Dus we gaan beginnen. Het is allemaal begonnen met de watervallen, want dat was de eerste grote attractie van Co daar. In de 15e eeuw werd er een eerste kleine waterval door de mens gecreëerd en twee eeuwen later bouwden ze een tweede, de grotere. En daarmee ontstonden dus de watervallen van Co. Dat was toen de tijd een topattractie in het park daar. Toen kwamen ze van ver speciaal naar Co voor die watervallen. In 1955 kwam er dan toch wel de eerste echte attractie en dat was de stoeltjeslift. Die er tot de dag van vandaag nog steeds staat, blijft een populaire attractie. Zeker dat je daar niet zoveel vindt, aangezien een stoeltjeslift ja, tegen een berg moet opgebouwd worden en daarvoor is het in Co in de Bergen perfect. De enige parken die ik nog ken die ook een stoeltjeslift hebben is Fort Fun. Dat is ook een pretpark in de Bergen. En Slagharen alleen. Dat is gewoon een zetellift die over de Main Street zo maar 10 meter boven de grond gaat. Wat later opende de kartbaan, de minigolf en de speeltuin. In 1976 opende Telecom, opgericht door Didier Gurjardin. Hij begon van het gebied een pretpark te maken en de naam was Telecom. Dus ook vernoemd naar het plaatje Co. En het woord Tele komt van de stoeltjeslift, want die draagt de naam Telesius. Als ik het goed uitspreek, want mijn Frans is fucking slecht. In de jaren 80 breidde Teleco uit met een aantal attracties, waaronder een simulator, een oldtimerbaan en de twee bobsleebanen. In 1989 kwam de eerste achtbaan, de Roller, die tegenwoordig draait onder de naam Halver the Ride. Datzelfde jaar opende er ook nog een dierenpark, waarmee je met een trein, een bus, hoe je het wilt noemen, langs een dierenpark rijdt. Met allemaal dieren die daar in het wild in de bergen in Ardenne te vinden zijn. In de jaren 90 kreeg Teleco het moeilijker, want de concurrentie was heel groot. Walibi België en Bobbejaanland bijvoorbeeld, die heel snel en goed aan het groeien waren en Teleco een beetje bleef steken. In dat decennium kwam er nog maar één attractie. Dat was de boomste attractie, genaamd de Splash. Later werd deze omgedoopt tot Maya Splash. Aan het einde van de jaren 90 werden veel andere Belgische parken overgenomen door grote bedrijven. Zoals bijvoorbeeld Premier Parks, die nam Walibi en Bellewaerde over. Meliepark werd overgenomen door Studio 100. En dus ook Didier Dujardin besloot om het pretpark te verkopen. Net als Meulenpark werd het park dus ook verkocht aan Studio 100. In 2005 werd Plopsaco dus geopend. En werden dus alle attracties van Teleco dus ook eigendom van Studio 100. En die attracties die werden dus ook door Plopsaco goed opgeknapt, zoals de kaartbaan, de achtbaan en de boomstamattractie. Er werden dan ook veel nieuwe attracties gebouwd die we kennen van andere Plopsa-parken, zoals bijvoorbeeld de dansende fonteintjes, trapbootjes en carousel. In 2007 werd het park dan eigenlijk echt officieel geopend als Plopsaco. En ja, dan gaan we gewoon door. In 2008 kwamen de vliegende fietsen en de octopus. De octopus is inmiddels alweer verwijderd in 2018. Ook kwamen de konijntjes, het labyrinth. In 2009 kwam de autorijschool. In 2010 kwam de Mega Mini Flyer. In 2011 kwam Vicky the Ride. In 2015 kwam de Dino Splash. En in 2020 kwam op de plaats van de octopus de Vlindervlucht. Toekomstplannen voor
Popsicle zijn minimaal. Ze hebben niet echt zoveel uitbreidingsmogelijkheden meer. Maar er zijn wel geruchten naar toekomstplannen voor Popsicle, waaronder dus een hotel, een indoorpark en een waterattractie. Uiteindelijk heeft Popsicle of Teleco, allebei, hebben ze toch wel wat attracties weggedaan. Waaronder de Carousel, Genie, Ghost Train, Minicars, Oldtimer, Pirate, Slingshot. Ja, ik weet niet of je het wist, maar Popsicle heeft dus een slingshot gehad. Verder was die simulator ook nog weggegaan, de Springkastelen, Vortex, Wild Mouse. Toch nog een paar attracties waarvan ik het bestaan niet eens afwist eerst. Vooral die slingshot, dat had ik zeker niet verwacht, dat de Popsicle of Teleco dat uitgehaald heeft. Ook Wild Mouse. Allemaal attracties waar ik het bestaan niet eens vanaf wist. Maar oké, mensen, dit was de korte geschiedenis, I guess. Ja, Popsicle is uiteindelijk niet zo heel groot. Dus de geschiedenis zal rap gezegd zijn, ondanks het de geschiedenis is van Teleco en die watervallen. We zijn rap rond hier. Dus, vonden de video leuk? Geef dan een like, abonneer en dan zie ik jullie misschien bij een volgende geschiedenisvideo over een pretpark. Ciao!